Je huidige single is net uit en de volgende ligt al op de plank. Ja, de volgende die had ik al zelf. Het is een cover en ik mag nog niet zeggen van wie, maar die lag al heel lang op de plank. Die wil ik al heel lang doen, zeg maar. En we hebben nu een speciale uitvoering van gemaakt. En die komt 2 oktober uit en wordt echt een heel goed liedje. En dan het album in zicht. Hoeveel liedjes gaan erop staan? 14, 15 ongeveer. Even kijken als je bij de 14 echt goede liedjes hebt. En je hebt toevallig nog een goed liedje, dan wordt het 15. Maar in principe 14 liedjes. Ja, je kent zelf al een beetje de liedjes die erop komen te staan. Wat is dan voor jezelf het pareltje? Ja, ik vind die nieuwe single wel heel goed, wie die nu komt. Ik hou zelf wel van gevoelige muziek, van ballads. Dat is eigenlijk wel mijn album is altijd verschillend. Hè. Er staan wat ballads op, er staan echt van alles wat op. Maar die nieuwe single is wel apart. Die wordt wel een hele goede, denk ik. Ja, dat wordt een hele goede. Let maar op. Nou ja, najaar vol verwachting klopt ons hart. Want en een nieuwe single en een nieuw album. Nog meer wensen? Ja, ik ga sowieso nog wel een concert ook doen. Dat wordt waarschijnlijk het nieuwjaar. Ik hoop het voorjaar van het nieuwe jaar weer. En wordt wel hartstikke leuk. Ik heb het een paar jaar geleden gedaan in het Theater aan de Parade. Als volle bak. En heel gezellig. En dus ik heb heel veel mensen die ik nog in het land tegenkom van wanneer kom je eindelijk weer met een concert? Dus ja, het nieuwe jaar gaan we weer een concert geven. Het voorjaar van het nieuwjaar. En helemaal leuk. Als mensen dat nou in de gaten willen houden, waar kunnen ze dan terecht? Op mijn website, dat is www.henkdamen.nl. Dat is hartstikke makkelijk. Dus daar staat alle informatie op. Dus allemaal gaan kijken, zou ik zeggen.